Kleedkamers die het verwarmen worden, wilst er net in zit. Sporthallen met dure verlichting of energieslurpende koelingen. Sport Friesland wil er van af en helpt verenigingen zo'n ideeën voor duurzame alternatieven. En nu hebben we 60 verenigingen dus al een scan gehad. Ik wil jou dit in ieder geval namens de provincie aanbieden. En heel veel succes met het vervolgproject. Dankjewel. Ja, dat is voor ons een geweldige mijlpaal. We zijn er nog lang niet. Onze ambitie is in ieder geval de 100 te halen nog dit jaar. Maar met 60 scans zijn we heel erg tevreden. We hebben al een heel groot deel van de Friese vereniging zover gekregen om te investeren in duurzame maatregelen. Maar er ligt nog wel een uitdaging om die andere verenigingen ook zeker zover te krijgen om iets te gaan doen met energiebesparing. Ja. De reden waarom de verenigingen er net uit haar zelfs met waanden binnen, is om ze gouders druk binnen met orenzaken. Bijgelijks vrijwilligers vinden en sporters begeleiden. Dan kan het helpen om een externe persoon in te schakelen. Dat helpt enorm. Ja, dat merken we ook bij verenigingen die zeggen, weet je, wij komen hier dagelijks bij de club, bij de accommodatie over de vloer. En nu worden we even door een andere op de zaken gewezen en dat werkt. Ja, dat werkt. Die ziet toch net even de andere dingen en is veel scherper op dat soort zaken. Ja.